Vissen is mijn hobby, ik vind het toch zo fijn. Vissen, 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 met de nylonlijn. Vissen, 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 al aan de waterkant. De hele dag maar vissen met mijn hengel in mijn hand. De vissen zeggen, auw, ik heb een hakje in mijn bek. Maar mij kan het niet rotten, nee, ik vind het te gek. Dan ga ik naar het water met mijn koffertje op mijn rug. En als ik een vis gevangen heb, dan gooi ik hem weer terug. En soms heb ik het koud, en soms heb ik het heet. En soms dan vang ik niks, en soms dan heb ik bijt. Soms doe ik wel eens mee aan de visconcours. Maar eigenlijk vind ik het niks, dat gehouden. Zit ik daar te vissen van je red ik het. Kan je En als ik niks gevangen heb, dan vis ik uit het net. Red ik het, dan vis ik uit het net. Red ik het. Mooi stukje. Was ist nicht schlecht? Okay. Dat filmpje nou, hè? Ja, druk maar terug op.